Hoe kan het dat het soms zo ingewikkeld is om ergens mee te stoppen? Met je relatie, een vriendschap, een baan, een onderneming. Waarom is dat nou precies wat je zo vaak probeert te vermijden? In deze video leg ik uit wat er allemaal in jou gebeurt, waardoor het zo ontzettend moeilijk wordt en wat je te leren hebt. Ik ben Saskia Kleijsen en ik maak video's over hoogsensitieve high sensation seekers en persoonlijke ontwikkeling. Vind jij dat nou leuk? Abonneer je even op mijn kanaal en als je daar dan toch bent, like ook deze video, zodat je mij helpt met mijn zichtbaarheid en ik nog meer mensen met deze gratis video's kan helpen. Heel vaak zie ik in mijn praktijk dat mensen eindeloos uitstellen om ergens mee te stoppen. Te stoppen met een relatie, te stoppen met een baan, te gaan solliciteren, te stoppen met een onderneming en het personeel inlichten, stoppen met vriendschappen, het kan van alles zijn. Stoppen wordt heel lang vermeden. Iedereen is altijd hier op zijn eigen grond op zoek naar andere alternatieven om het toch nog maar langer vol te houden en zich goed te blijven voelen. Helaas, heel vaak kan dat niet en is het soms een eye-opener voor mensen om recht te kijken naar de keuze: ik kan ook stoppen. En dan bekruipen er zich zoveel vervelende gevoelens dat je eigenlijk daar acuut weer van weg wil gaan. Wat gebeurt er? Als ik dit ben en dit is de ander en ik wil bijvoorbeeld stoppen met mijn werk, want mijn werkgever geeft iets, maar ik bied ook heel erg veel. En als zolang dat in balans is, dan is dat leuk als die werkgever mij ontwikkelmogelijkheden biedt, me fatsoenlijk beloont, me waardeert. Ik kan mijn uitdagingen kwijt, ik kan mijn talenten in mijn werk kwijt, het past bij mijn normen en waarden, dan is dat een perfecte baan. Maar op een gegeven moment kan het zo zijn dat je steeds meer bent gaan geven en misschien wel onderprikkeld bent geraakt. De uitdaging is weg. Het kan ook zijn dat jouw werkgever minder terug is gaan geven, minder mogelijkheden, minder waardering of misschien zelfs jou dwingt om hele andere dingen te moeten doen en jou de ruimte ontneemt. Over jouw grenzen gaat, te veel van jou wil of verwacht of ernstige zaken als grensoverschrijdend gedrag. Allemaal dingen waar je op een gegeven moment klaar mee kan zijn. Maar wat gebeurt er als je dan de optie stoppen in je hoofd laat gaan? En het hoeft niet per se over werk te gaan. Hè? Dit kan ook gaan over een relatie waarin je meer bent gaan geven, minder terugkrijgt, minder gemeenschappelijk hebt. Kortom, geven en nemen is uit balans geraakt. De grenzen worden overtreden. Of je hebt totaal andere behoeftes gekregen in de loop der tijd. Of verschillende nieuwe uitdagingen die je wil aangaan. Andere kwaliteiten die je graag wil inzetten. Want als hoogsensitieve high sensation seeker is er wel een steeds wisselende behoefte waar je rekening mee moet houden. Op het moment dat stoppen een optie wordt, dan zie je heel vaak dat mensen acuut de focus leggen op de ander. Waarbij ze gaan denken: wat zal de ander gaan denken? Wat zal de ander gaan voelen? Wat zal de ander gaan doen? En direct besef je de grote consequenties voor die ander. Direct voel je de emoties die dat bij de ander teweeg kan brengen. Verdriet, boosheid, teleurstelling. Ik had ooit een werkgever die tegen mij zei: wat doe jij mij nu aan? En dan voel je acuut het grote schuldgevoel wat je dan krijgt. Schuldgevoel voor de consequenties die het de ander geeft. En je raakt uit contact met de blijheid, voldoening en zingeving en enthousiasme op je eigen grond. Hoogsensitieve mensen zijn heel loyaal naar andere mensen en zullen ook het heel erg lang volhouden uit liefde en loyaliteit. Maar dat heeft ook zijn grenzen, want het kan niet zo zijn dat je hier de prijs betaalt van te veel stress, te veel emotie, te veel onderprikkeling. Er zit een grens aan. Maar dan denk je: ja, dat kan ik niet maken voor die ander. En dan lijkt het heel erg altruïstisch dat je dit helemaal doet voor de ander. Dat je dus blijft volhouden voor de ander. Maar wat er vaak ook aan de hand is dat je het schuldgevoel wat je krijgt als jij dit uit de relatie haalt, te groot is. Dat je het niet kan dragen om schuldig te zijn. Dat jij iets anders wil dan de ander. Want die ander gaat er natuurlijk wat van vinden.
maar misschien ook nog wel andere mensen in je omgeving of de maatschappij. Dat hoort niet, dat kan niet, dat mag niet. En dat is heel lastig, want jij wordt bestempeld dan als een dader. En dat is iets verschrikkelijks. We willen liever onschuldig zijn. We willen heel graag eerst die toestemming van de andere kant. Wat heb je te leren? Je hebt te leren dealen met de emoties van de ander. Die ander mag emoties voelen bij jouw beslissing, bij dat jij iets anders wil dan de ander. Je hebt het schuldgevoel te dragen. Durf een dader te zijn. Durf je wil te volgen. En deal met de emoties van schuldgevoel en schaamte die daar ook bij horen op het moment dat je beslist, dit wil ik niet meer, ik ga voor dit. Draag ook de consequenties van deze keuze. Dus je kan kijken van, kan ik die ander nog ergens bij helpen? Tot op zekere hoogte, want deze persoon heeft ook een eigen verantwoordelijkheid voor het eigen leven, voor het eigen bedrijf, voor de afdeling, voor de relatie of het levensgeluk wat erbij hoort. Draag de consequenties en verantwoordelijkheden voor je eigen leven. Het betekent namelijk dat je misschien de verbinding hier verbreekt, maar het wil niet zeggen dat je ook de band verbreekt. Het kan zijn dat je in een bepaalde rol de verbinding verbreekt en dat er een nieuwe rol zou kunnen ontstaan. Je zou kunnen zeggen, stoppen is de ultieme keuze voor het eigen leven, voor de verantwoordelijkheid te nemen voor jouw eigen behoeftes, je eigen talenten, maar ook je eigen wilskracht. Je mag iets willen en dat mag iets anders zijn dan een ander wil. Dat maakt je misschien even tijdelijk egoïstisch, maar daarna weet je dat je hier met een heleboel andere zaken, een heleboel andere mensen ook weer blij kan maken.